and 4 F-16s. Je kunt zelf zien hoe dat uiteindelijk voor zo'n groot toestel, hoe wendbaar het dus zo snel kan draaien, dat zelfs voor een formatie van F-16's het moeilijk was om mooi in positie te blijven. En ze hebben natuurlijk voor alle veiligheidsreden break-off gecallt, dus ze blijven niet meer in formatie. En we krijgen hier dus de solo foto. The campaign to preserve this aeroplane has lived on an absolute knife edge since its earliest days, surrounded on all sides by people who said it couldn't be done. And there have been many near disasters, things like failing in their first heritage lottery application, but succeeding more than once, including earlier this year. So enjoy her. Here she is, the Avro Vulcan XH558. At the time. The co-captain is Almut Dickin, the test pilot, the man who flew the first flight of the Vulcan after she was restored back to airworthiness. And in the back, the third member of the crew, the air electronics officer, Barry Macefield. Natuurlijk de meest roemrijke zending die me meest in het geheugen zit is van 1982, toen er een vlucht uitgevoerd werd, een bombing raid, een aanval op de Falkland Islands vanuit Ascension Island. Een zending van maar liefst 14.200 kilometer. Dit natuurlijk bijgestaan door Victor tankers. There are the bomb doors opening as she turns away. Next time she comes back in front of us, you'll see the size of that enormous bomb bay, capable of carrying 21 1,000-pound bombs. Om uiteindelijk daar de landingsbaan en dus de startbaan te neutraliseren, zodat de Argentijnse fighters, de Argentijnse gevechtsvliegtuigen niet meer konden opstijgen. We just heard that this will be her last pass. She has 3 other shows to go to and she's been kept waiting run out of fuel. Your last chance to see Avro Vulcan XH558 here today at Sanicole. Het is inderdaad al de laatste pas. Zoals gezegd, hij doet nog 3 shows vandaag. Hij vliegt dus eigenlijk van Engeland, van Bryce Norton naar hier, vliegt dan terug naar Engeland en gaat daar nog 3 maal op een airshow. And there you heard it, the fabulous Vulcan